Ja, heel mooi. Dank aan de provincie, dank aan Arno Brok, commissaris van de Koning. En dan gaan we weer verder met de keuring. En gaan we naar rubriek nummer 6. Fokkers-eigenaren, gefeliciteerd. Agen die hield het kort bij de herenronde. Johannes komt nog terug in de kampioenskeuring, dacht ik, hè? Dus die gaan we nog wel zien. Even een mooi muziekje. Zo dadelijk een volgende rubriek. Aangeboden door, en u ziet het al op de boarding, Werf Talent. We gaan naar rubriek 6. Werftalent brengt talent en passie samen. Dat zie je ook terug in dit prachtige evenement. Werftalent verbonden als sponsor aan deze rubriek. We beginnen met Hultwin 528. Triple A, 6 jaar. Fokker J.A.M. Kruis in Heeg. Eigenaar MCL Veuring, Hengelo. Omer 493 is de vader. Moeder een stermerrie van Fritsen 423. Dan een stermerrie van de Tjerk 328. Komt uit stam 15. Ingeschreven in het najaar van 2022. Hultwin, eerste zoon van Omer. Die is goedgekeurd. Met de verhuizing van zijn vader naar Amerika ziet Hultwin alle ogen op hem gericht. Dat is een mooie gewaarwording. Hultwin een fraaie hengst. U ziet het met veel front, met rasuitstraling, edel hoofd. Hij komt uit een sterk fokkerde moederlijn. Heeft met Bouke K. van Fabe een halfbroer die de Friesen Talent Cup won met een 10 voor de draf. Hultwin liet in dit centraal onderzoek zien heel allround te zijn met triple A-scores in alle 3 de disciplines. Hengst met werklust, een hengst die goed kan schakelen, actief achterbeengebruik, beschikbaar is stoeterij Friese Visser Drachten, Hultwin 528.
6 jaar, triple A, Hiltwin, 528. Hou vast. Werf Talent, sponsor van deze rubriek. Rubriek nummer 6 en de volgende hengst komt binnen. Hilbert 529 triple A. Ook 6 jaar, gefokt bij JP Veenstra Zwiegum. Eigendom van de gebroeders Van Manen en R.J. Rienstra. Hilbert is een zoon van de hengst Haike 482. De moeder en stermerrie van Standard 447. Dan een stermerrie van Ilke 382, komt uit stam 32 M1 dressuur. Met een verwantschappercentage van 16,9% is Hilbert een laag verwante hengst en daarmee waardevol voor de fokkerij van het Friese paard. U ziet het, lang gelijnd, royaal ontwikkeld, hengst met veel rasuitstraling, horizontale romprichting. Het onderzoek dat hij in 2022 afrondde bleek van de 3 basisgangen vooral de stap enorm te zijn. Stap met ruimte, tact, goed lichaamsgebruik. En ook als rijend paard veel talent. Plezierig paard in de omgang. Veel leervermogen, laat zich fijn bewerken. Beschikbaar bij de gebroeders Van Manen, Ede en bij Rudy Rienstra. Hilbert 529 triple A. Triple A, Hilbert 529.
Hielke 530 triple A. Ook 6 jaar, gefokt bij de familie Ludema, Witmarsum. Eigenarenstal Chardon, H.J. Niemeyer. Zoon van Jurre 495 uit de stermerrie van Jisse 433. Dan sterpreferent van Tjerk 328. Hengst komt uit stam 1. Was de verrichtingstopper van het Centraal Onderzoek. Bovendien de eerste zoon van Jurre die goedgekeurd is. Komt uit de oudste stam van het stamboek, stam 1. Een stam die heel succesvol was. Nichtje Janke L.W. werd algeheel kampioen van de centrale keuring 2022. En over de stap van Hielke is na het centraal onderzoek veel gesproken. Maar ook over zijn souplesse, zijn fijne lichaamsgebruik in draf en galop. Het meewerkende fijne karakter. Jeugdhengst met luxe rasuitstraling, edelhoofd, veel expressie. En naast talent als men en rijpaard verdiende hij ook een hoge score in de tuigproef. Waardoor Hielke een echte allrounder was. Beschikbaar bij stal Chardon Jorwet. De triple A-hengst Hielke 530. Triple A, 6 jaar, Hielke 530. Triple A, entree van Kees 531. 5-jarige hengst, gefokt door AGG Schrouwen in Strijen. Eigenaar W.E. Lokhorst en de familie Volmer. Kees is een zoon van Tjebbe 500. Komt uit een kroonsport triple A-merrie van Maurits 441. Dan stermerrie van Andries 415. Komt uit stam 22. Eerste zoon van Tjebbe die zijn goedkeuring had gekregen. Zie je dit? Hengst met veel rasuitstraling, opwaartse romprichting, droog hard beenwerk. Komt uit een sportieve moederlijn. Was in de scores van het Centraal Onderzoek goed te zien. Hengst met looplust, een zeer werkwillige hengst. Van zijn 3 goede basisgangen heeft Kees een zeer goede galop die opwaarts is met veel sprong en afdruk. Draf lichtvoetig met veel souplesse, lichaamsgebruik.
Maar hij ook veel schoudervrijheid heeft en een goed achterbeengebruik en goed kan schakelen. Ook weer in alle 3 de disciplines haalde Kees 5-3-1 een triple A score. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Trun, Kees 5-3-1. Triple A, Kees 5-3-1. We gaan hem nog 1 keer bekijken. Hier is die, Kees. Jorke 5-3-2 komt binnen. Triple A, 5 jaar, gefokt bij S.A. de Vries, Witmarsum, eigenaren gebroeders van Manen en Kees en Anja van Assebikker. Jorke is een zoon van Menne 496, moeder een ster dubbel A-merrie van Tjalle 454, dan stermerrie van Velle 422, komt uit stam 110. Jorke was de eerst goedgekeurde zoon van Menne, ronde 2022 zijn centraal onderzoek af met triple A-predicaten dankzij een sterke menproef. Veel balans, veel impuls. Ook zijn aanhankelijke karakter werd genoemd. In het werk doet Jorke altijd zijn best, wat erin resulteert dat hij gedurende het centraal onderzoek veel progressie wist te boeken. 3 taktvaste baansgangen, vooral de opwaartse galop met ruimte en afdruk opvallend. Jorke heeft zich inmiddels ook in de dressuursport laten zien. Jorke 5-3-2 voor de fokkernij inzetbaar via het station van de gebroeders van Manen in Ede.
Triple A Jorke 5-3-2. We gaan naar Jimte 5-3-3. Dubbel A, 5 jaar, gefokt bij R. Arends in Bijlen. In bezit van Finca Sandro, Mexico. Jimte, de zoon van Ulbran, 502. Gefokt door de stermerrie van Epke 474. Dan stermerrie van Nikle 309. Heb ik het over stam 120. Jimte was als Veurne al een opvallende verschijning. Werd in 2019 kampioen op de centrale keuring bij de Hengstveurnes. Het centraal onderzoek viel de zoon van Ulbran op met zijn hele constante verrichting. Vooral zijn ruime, krachtige stap met veel lichaamsgebruik. Een welkome aanvulling in de fokkerij van de Friese paarden. Opwaarts gebouwde hengst. Heeft bovendien een heel plezierig karakter. Jimte werd vorig jaar al verkocht aan de Mexicaanse stoeterij Finca Sandro. Ook Detmer, Beent en de Rommert staan. Eigenlijk zou hij dus al naar Mexico zijn verhuisd. Maar goed nieuws voor de fokkers in Nederland. Hij blijft ook dit dekseizoen nog in zijn geboorteland. En is dus beschikbaar bij stal de Mersken Siegerswoude Jimte 5-3-3. Met de eigenaar in Mexico, Finca Sandro, Jimte 5-3-3. Rubriek aangeboden door Werf Talent. En de laatste komt binnen, Triple A Hengst Kanne 5-3-4. Mooie beelden daar, hengst in aantocht, in de corridor. Daar komt hij binnen, Kanne 5-3-4, 5 jaar,
Gefokt en in bezit van de familie Aangeokkemaas, Siegerswoude. Zoon van Ulbran 502. Moeder een ster sportprestatie. Dubbele aanmerrie van Torben 466. Grootmoeder Kroon sportpreferent prestatie. Hengst komt uit de stam 50. Rastypisch. Net als stalgenoot Jimte. Zoon van Ulbran. Daarmee zijn de eerste 2 goedgekeurde zonen van Ulbran die naar Amerika is geëmigreerd een feit. Kanne komt uit een uitmuntende moederlijn. Heel sterk fokt. En ook in de sport opvallende prestaties neerzetten. Met zijn triple A-score in het centraal onderzoek maakt hij zijn moeder prestatie. De 5e op rij in deze tak van stam 50. Halfzus Ela Sterre is gewoon sport triple A. Werd reservealgeheel kampioen op de centrale keuring 2022. Kanne komt niet alleen uit een goed nest, maar met zijn fraaie prestaties in het centraal onderzoek. Een van de meest veelbelovende jonghengsten van de 1 na laatste jaargang. Beschikbaar bij Stal de Mersken, Siegerswoude, Kanne 534. Triple A, 5 jaar. Nog 1 keer genieten van Kanne 534. Genieten van de jonghengsten, dames en heren, in deze rubriek aangeboden door Werf Talent. Hengsten keren terug, we gaan ze op tal zetten op kwaliteitsvolgorde. Kijken welke er mee gaan naar de kampioenskeuring. Want laten we eerlijk wezen, het is 2:55. We naderen toch langzamerhand de apotheose. Het is nog niet zover, maar straks een championship.
Jimte mag even deze kant op. En Jorke mag Jimte volgen. Kees mag even aansluiten aan de Jorke. Hielke even een plaatsje op. Rubriek 6 aangeboden door Werftalent. Dames en heren, op kop geplaatst. En we gaan zo dadelijk opstellen. Jimte 5-3-3. Dan Jorke 5-3-2. Kees 5-3-1. Hiltwin 5-2-8. Hielke 5-3-0. Hilbert 5-2-9 en Kanne 5-3-4. Nou, onder meer Marije van der Werf en Mirjam Ruiter die de gelukwensen gaan overbrengen. Mirjam namens Jonka FPS, Marije van der Werf namens Werftalent. Nog iemand meegekomen zie ik. En we gaan eens even kijken. Hengsten worden opgesteld. Sabine heeft het woord. Ja, in deze rubriek hadden de paarden over het algemeen toch wat moeite om een losgelaten stap te laten zien. En bij sommige paarden zat het karakter dan ook niet even helemaal mee. De hengst die we op kop hebben geplaatst, die stak in beweging boven de rest van de groep uit. Jimte 5-3-3, die heel fijn kan stappen en ruim en takmatig draaft met een goed achterbeengebruik. Zou wat correcter in het beenwerk mogen, maar vanwege zijn correcte beweging op de eerste plaats in deze rubriek. Jimte 5-3-3. Dan hebben we Jorke 5-3-2, een hele correct gebouwde hengst met een goede bovenlijn en een goede romprichting. Een hengst die takmatig stapt en ruim draaft, daar misschien bij wel iets veel tempo nodig heeft, maar een hele mooie tweede plaats voor Jorke 5-3-2. Dan als derde geplaatst Kees 5-3-1 is een hele moderne, langgelijnde hengst. Die bij de individuele presentatie wat kampte met spanning, waardoor de stap niet helemaal uit de verf kwam. In draf laat hij een heel mooi voorbeengebruik zien. Kees 5-3-1. Ja, Hiltwin, zijn karakter zat hem een beetje in de weg. Hij stapte net in de groep wel wat beter, maar bij de individuele presentatie had hij moeite om zijn ritme te vinden. Ook in draf, hij heeft hele mooie passen laten zien. Maar ook daar zou hij nog meer tot zijn recht komen als hij zich iets meer overgeeft. Een hengst met heel veel rasuitstraling. Hiltwin 5-2-8. Hielke, een hengst met een hele fraaie voorhand. Die voldoende door het lichaam stapt, maar iets meer ruimte en losgelatenheid mag laten zien. Die in draf een goede techniek laat zien met veel vouw in het achterbeen. Hielke 5-3-0. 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
En dan Hilbert 529. Hengst met een royale voorhand, veel front, een goede schouderpartij. In de stap mocht hij wat meer overtuigen. En ook in draf zou hij iets meer gedragenheid mogen tonen. Hilbert 529. En tot slot Kanne 534. Een hele mooie jeugdige hengst. Die beschikt over hard beenwerk. Een hengst die met voldoende tact stapt. En in draf even iets meer zou mogen overtuigen. Kanne 534. En we nemen de eerste 2 hengsten mee naar de kampioenskeuring. Dus Jimte en Jorke. Bedankt Sabine Zwaga, Sabine die samen met Jan Hellings en Manuel Gasseling hier vandaag de paarden beoordelen. Nou, mooie hulde daar. Prima werk van het team van Jong KFPS, in dit geval Mirjam Ruiter. Ja, ze gaan de baan verlaten. We gaan een mooie herenronde maken met Jimte 533 en Jorke 532 naar de kampioenskeuring.